En wat het mooiste is, ik maak je de eerste keuring voor de 50ste keer mee. De 50ste keer al. Je wordt er heus emotioneel van. Ja, en dat komt er. Ik heb ook een paar hier mijn maatje maar door de ziekte tussen. Ja, want ik heb leuke weer. Ja. Dan is dit extra speciaal voor jou. Top. Nou, ik zei vroeger altijd dat die van mij, oh die is daar. En hij is daar. Ja? Daarmee omschreeuw je. Nou, het Friese hinder, dat is een verbinding, familie, een stukje uit de familie waar. Je wordt de treddendienst, het woord van krijgen dit ouder worden is als 24 jaar. Dit is uniek. Nog meer bijzonder eens. Absoluut. En voor de mensen die niks met de eerste keuring hadden, wat zouden jou deze mensen sissen willen? Gewoon er één keer heen en je proeft de sfeer en je blijft nooit meer tussen. Dankjewel. Nog een keer nog. Hetzelfde.